Dit zijn goeie. Dat is een mooie stevige, zeg maar. Topkok Jan Sminkes dwaande maar de laatste boodschap vat hij aanreizigd. Vooral nog om de laatste dagen te trainen. De kok in de kleervaar. Zeker. We hebben ons natuurlijk anders een beetje moeten voorbereiden naar alles wat er gebeurd is. Maar we zijn er zeker klaar voor en we gaan gewoon laten zien wat we waard zijn daar en alles geven. De pech weer dat zijn assistent Lars Aukema in een blessure rekken. Hij is uitskekelen. Mijn vriendje van Librei en Librei zusje is oven op mijn hand van bekneld raken tussen de werkbank en de oven. Zeg maar. Dus nou is er een heel stuk van in mijn hand is een grote snee kwam. Dus 2 pezen terug, een zenuw en een bloedvat. En dus is het exit? Voor mij is het exit koken, ja. Het is heel erg zuur en daar hebben we om zitten treuren. En de dag erna hebben we de knop omgezet en doorgegaan. Dat is het enige wat je kan doen. Life goes on. De wedstrijd begint na een week, dus moet er heel gauw een vervanger zocht worden. Dat is net makkelijk, maar het duo wie de gauw uit. Dit is de man die het Aukema zijn taak overnemen zal. Rogier Peters. Hij moet heel rap alles in de macht krijgen. Ja, dat is vrij lastig. Zij zijn natuurlijk al meer dan een jaar bezig met trainen en dergelijke. En ik heb maar een week de tijd om eigenlijk alles te leren en in me op te nemen. Maar tot zover gaat het wel goed eigenlijk. Voor Aukema dus geen sierderij, maar hij wil het net missen. Hij zal ex zijn stientje dat het kind bijdragen. Ik krijg sowieso een fitpas, dus ik kan maar de keuken inrichten. Ik ken niks van, maar ik kan wel advies aan en zulke dingen en mooi denken wat ik altijd al ga doen. En ja, voor de rest is eigenlijk alleen maar steun en support, Jan. Snijn vliegt het team naar Lyon. Mandy begint de wedstrijd.